Daar is zij. Ziet er wel keicool uit, hè? Ja. Zie mijn gitaar. And I tried so hard to keep us together forever and ever, but all of my efforts, they don't really matter now. Everything has come crashing down. Baby, I was oh, hoort wat zenuwen in zijn keel, hè? Even all your truth, but it's harder every time that I discover it in you. Oh, don't you know that my sorry you chose, that I don't desire another song for why? Oh, don't you know that my sorry you chose, that I don't desire another song for why? Oh, dat is echt spijtig. Oh, zo jammer. Oh. En als dat er zo'n artiest. Oh, wie ben jij? William. William. Eerst en vooral, merci. Ik vind dat een topnummer. Stone Cold Liar van de Millo. Dus ja. Ik vind dat tof dat je dat hier bent komen brengen. Ja. Dat sowieso al. Twee, merci om je gitaar mee te brengen. Hoe cool is dat dat jij hier voor zo'n volle zaal gewoon even gitaar komt spelen en komt zingen? Maar het is en blijft een wedstrijd en we moeten echt super streng zijn. En dat is soms met heel veel pijn in ons hart. Maar ja, daarvoor zitten we hier. Maar dat wil niet zeggen dat jij het niet goed gedaan hebt, want je hebt een hele goede auditie afgelegd. Dank u wel. Sowieso. William, ik kreeg zin om samen met jou muziek te maken toen ik hier in mijn stoel zat. Ah, wel, dan kunnen we drukken en dan kunnen we samen... Allez. Ik ben ook heel grote Milo Meskes-fan, super songwriter, super zanger. Doen we samen nog een refreintje of zo? Ja! Is het wel leuk? Ja! Ja! Allee, ja, je staat hier nu toch. Je bent naar hier gekomen met de gitaar en zo. Oh, don't you know that my story is so that I don't desire another song to lie. Fantastisch. Dat liedje, dankjewel. Merci, hè. Pas op, pas op.